Gorda, hotiu, ran bar estilio. Gorda. An ket evet. Men mun ket bezou gant bar son. Ba haon. Ma ri ma gwell ba haon. Ja, Ja. Me mar e barem. ja, na ja. De ma oa en ouzeier. Nun ket bevel neim met ur vich. Me he wech an amzer duen o wech an miz. Den ket bet miz an. Me oa ket ben ar lem. Non. Ha han am. Ja. Nu zo besa soms. Hem ziel as ook da praje a bezemam. Marie oa hosse. Monique oa godzee a Marcel na mem bezoat ganin. A da blef vich e gast a zioul ar zo dan. Ba barkeia, ba praje. A da pe oa droa. O de ganek da. Ah ja, pas a bretar. O non, pas a breton non. Yo ma kleed da lood vich e gast da zeiz la. O ba ja. Ja, Ja. De zeis ja, wie kas maar van Milwazen. Ja. Wie het veel er in was quoi. Ja. Wij zijn een linie om heen. Meus me man ar da. Oh, ben ja. Dan ja. Gai breur. De man na kenda zeur. Ben ja. A ma la just oa pe oa gai breur a choaz ar zout a war nes a tout. A lesk a real da me mam ya. Ja, ja. Vich e gant ar e an da ganer. Nu mam ke kan zo dan. Man. Tet beur, oa. Ba Gaan. duver. Do vi mor vi var maget. Ben ja. A gan wou vi gwerzet na boucherie. Ja, maar niemand dan maar niet weten. Ah ja. Oei. Tet beur, oa. Oh ja, bah. Ke hou ben. Pum ze kwisten, wist je wat ze zeggen? Ja. O ja. Test er bras, na. Ja, van warmen. De heulama. Gewoon zo door dat pinnen. Hij gewoon zo daar wat pinnen. Dit over moi quoi. Dit is jour in het. Oh, wie ze kunt hebben. Ze veel weer tegen de wist. Als ze gewoon en dat is kijken. Ja. De wist de risa gauw. Hij wist wat ik kind me voor het kwam. Wat kind me ze Maria Mia. Hij vindt dat dus wat school. Ik heb best dus die vigeris daar ho. Daar ook. Ja, ja. Ja, ja. Ja, fok dan. Ja. Ja, ja. Tot wie krijg een dan. Ja, dan ja. Tot dat. Of wen tot. Maar dan ja. Agam blijf je lekker bij day. Met dat is een hoek. Maar not wat. Ja, ja. Die gaan. Maar die raar pu. Hees het waar. Zo. En dan vinden die om helemaal wat. Gaan hees het. A pete vigile dan time. Aber misschien soms kan het zo dan. De gasten pakken hier quoi. La paquet. Ja. Ja, natuurlijk. De lekker gummische die lekker beton. Hoe la hong trouwe hoezen déjà, mais wie la part de laat just. Ja, d'accord. Maar er is ja. Maar er is ja. Ja, kan. Dan ja. Ja. Ja, we gaan uit de gleo half raam. Ja. Dan. Ja. Weet dan die gaan dan tegen. Que tu am de garage des al. Wat die gaan dan tegen. Ah, god, die goede wat ben daar. Ja. Want die met mis gwel nou. Non, dus hij. Ah, die goede wat ben. En we hebben moed wie je skinny den day aan. Ja, bon. Ik heb Bernio quoi. Ja, haar. Met trois pak. Les Bernio. C'est de gezien in heden. Skinny nou. Bij zijn moeder naast stuur. Ja. Ah ja. Skinny nou, ja. Skinny bon. Skinny tel. Skinny tel. Niet me vloeien naar skinny. Ah ja. Dat is heel lastig om te zien. Ja. Dat moet we laten. Maar tout aparté avec j'ai scully taille ce soir. Ben, maar je leven wie daar lekker legumes quoi. Légumes surtout. Ja. Le modèle avec la taille m'avait la petite et m'avait la de. Oh, wees er waar. Begon zijn ze wie quoi. Le blavis aan niet gezien wie ze. Dat het maar daar lekker legumes lekker niet bouwen. Pagal. On est dans une dour en temps. Oh, kijk. Bon, tamré, hein. Mechant, mais pas. Jessica, hebben ze een legumes. Ken weer aan mij. Maar pitravels. Kushal wieder kakas pitravels. Ja, wie zo. Ja. Als vanavond. A col pitra, parce que j'ai regardé. Ja. Ik doe le pitravels. Ja, ik heb net even gekuteld. Gandorn. Gandorn. Ja. Ik voel het wet. Ik heb bergje van te waar. Lekker haar. Ja. Ja. Pour le chounaille, pour le carotte, si j'ai quelque chose, ça va bien. Hadden we carottes misschien? Ja, best pitravels. Ja. We carottes brouw, man. A salade sur. Oh. A diarne. Ja. Heb ik bruin van banana. Feuille zo en dan. Nou ja, ik ben een dorne. Dan had ik heel dat carottes bij de pask. Ja. Dat was frico. Ja.
Dat is veel op dat. Kool, wie lekker was. Kijk ze. Kool, die zie ik wel. Kom, ja. Kom je. Ja, Als je lapje zo kool daar zo. pastel. Ja, best wel bij lekker. Ja, dat rijmen. Nou zo. Allemaal in mijn gebelakken kool. Nou, wie lekker kool dan zo. En een man nieuw blas. Ah ja, Lekker mums blas dan. Blaas, en dan man een jansje dus aan moeder. Ja. maar de vandra een man wie daar met Melinas. Ja. Of weer een Jewot. Ja. 3 ton naar de mismee en miseven. Weer wat trouwen, wie je maat, wie dat zult. De druaden dan Arlees. Ja, mensen weer wat. Ja, Mensen wie ze, ja. fris. Ah ja, Ja, wie kan ook aan mensen. ja, maar wie is er tot dat hezen quoi. Maar zo wie kast de beur dat pakken ja. Het is mijn Ja, maar een keer hem kennen quoi. Ah, maar wat je wat tot dat gezegd. dat was ja. De dag tot je toch had zich afte toch ook quoi. Je wat me. Goed. Ja, dan is het gewoon. Ja, wissel ja, is gewoon ja. Nee, je wat doen hen. En je wil lekker door de gumsteba. Ja, hallo. Hallo, hè? Ja, Hallo, wie daar zult. ja. Ja, dan morgen in de schoon zijn. Ja, hallo. Ja, ja. Ik gewoon. Maar me had weer zo lekker lauwe wielen gezet. Ik ga prezen bij. Ja, bonjour. Ja, Lola, maar zo hoor. Lola Monjour, ja. Ja. Ja, Maar ik prezen. vind het lekker bij Monjour. Ja, bonjour. Ja. Ja, zo wat barassel. Nou ja, Ja. als je wil gewoon lekker winnen, naar de ploes. Die anders die poten zijn hom. Daarom. Ja. Ja. We bestralen even daar loer. Ja. Ja. Dus die vers betressen. Dan, hè. Maar gewoon wie ze brassig, quoi. Ja. Allemaal gewoon pentiden. Dus je dat door, Bas. Ja. Dus loer. Pentit, ja, boy, waarom? Ben typ weer. Maar ik Ik breng mijn kind bij mijn papa. Ah ja, waarom met die gast? Dus ik ben in mijn papa. Maar ook wel, we spelen een station zitten. Maar zo lekker vreubelen. Brem. Maar ik is niet meer lekker goed te hebben. En doe